Hallo, daar zijn we weer. Dit keer geen Skywars. Nou ja. Ik hoop dat jullie een beetje goed kunnen zien. Maar ik heb Faxen. Misschien moet het. Nee. Dan heb ik pech. Pech. Zo erg pech. Ik heb echt de pech. Er moet niemand online zijn. En ik kan niet skypen tijdens een opname. Wat heel sneu is. Van Skype. En ja. Dit wordt niet zo'n lange video. Want ik moet ook nog uploaden en ik moet daar ook nog huiswerk maken. Wat ik niet wil. Nee. Ik wil het net. Ik haat huiswerk. Maar dat er niemand online is, moet ik wel, ja. Ik denk dat dit het einde van de video dan maar is. Of op Creative of zo. Oh, kut. Oh. Oké, dat was even een stom stukje. Goed. Dit was dan het einde van de video. Bye.